ik zei in de vorige video, kijk de video tot het einde en dan ga ik het woord van de dag zeggen. En wie dat zegt, krijgt de shout-out. Ik geef altijd een shout-out aan ongeveer 3 mensen per video. Dus als je dat ook wilt, kijk de video tot het einde en kijk wat het woord van de dag is. En de shout-out gaat naar Louis VDV, Lieve Zusjes en Cutie Pie. Als jullie ook een shout-out willen, watch till the end en zie wat het woord van vandaag is. Omdat er toch veel vraag naar was, zeiden jullie speel Snowball IO. Ik hou van deze spelletjes. Er lag onlangs erg veel sneeuw, dus ik denk dat dit easy is. De bedoeling is dat je je sneeuwbal zo groot mogelijk maakt en die dan uiteindelijk naar iemand toe gooit. En we moeten ook opletten wat er rood wordt op het sneeuw gaat afvallen. Dus eigenlijk wordt de map elke keer kleiner en kleiner en je moet niet naar beneden vallen, want anders ben je af. Mensen zijn elkaar aan toe, maar we doen het denk ik redelijk goed. Ja, ik gooi de sneeuwballen ook gewoon de foute kant op, maar nee, laat me met rust. Ik ga hem nu groter maken. Oeh, dat was risky. Oh, zijn sneeuwbal ga ik het halen. Oeh, dat was leuk, hè. Dat was leuk. Laat me met... Wacht. Oh. Oh! Ik heb ook gehoord dat ik zo'n erg kan schreeuwen. Jullie zijn niet de enige die dat zeggen. Mijn mama zegt altijd, Soraya, niet zo schreeuwen. Het spijt me enorm. Doei, sneeuwman. Ik weet niet wat je naam was, maar doei. Oeh, we moeten opletten. Er zijn mensen met een gouden ster en die willen we overtreffen. Ik weet niet wanneer eigenlijk het sneeuw zakt. Ik denk dat het gewoon is wanneer je te veel sneeuw van een bepaalde plek pakt. Oh, laat me met rust. Sneeuwballengevecht! Woe! Ik ga toch zitten schreeuwen. Mijn excuus. Maar de bedoeling is dus eigenlijk gewoon dat je de grootste sneeuwballen maakt. Ik ga eraf vallen. Oké. Okay. Oh! Oh! Waarom ben ik zo mega ineens? Ik ben zo mega. Nee! Nee! Ik ga niet schreeuwen. Maar waarom was ik ineens zo mega en hun niet? Is dat omdat ik 2 sterretjes achter mijn naam heb? Ik ben wanted. Sorry politie, het spijt me. Maar ik ben gewoon de beste. Let's go! Weet je wat het ding is? Unicorn power is gewoon de beste. Als je de beste bent, worden mensen jaloers. Mensen zijn jaloers op mensen die het goed doen. Dat is het leven. En dat is echt serieus. Laat je nooit doen door iemand anders. Kijk, ze zijn jaloers op mij omdat ik het goed doe. Dus... Nee, nu ben ik aan het lachen, maar laat je nooit doen door een ander. Zijn er nog andere soort spelletjes die je leuk vindt om te spelen? Ik ben op dit moment erg goed bezig met mijn huis te bouwen. Er zijn heel veel mensen die op dit moment zeggen tegen mij van hey Soraya, speel Sims weer. Ik weet het jongens, het komt er binnenkort weer aan. Laat me met rust. Laat me met... Maar op dit moment ben ik bezig met het maken van mijn huis. En geloof me, als je die gaat zien, laat me met rust. Laat me met rust. Laat me met rust. En als het af is, dan gaan jullie zeggen, Soraya, het was het wachten waard. En dan ga ik gewoon mijn nieuwe familie beginnen. Want ja, er zijn toch wel mensen die dat nooit hebben gevolgd. Of niet zoveel als er nu zijn. En ik denk dat het leuk is als we vanaf echt het begin kunnen beginnen. Kom op. Dit is niet eerlijk, man. Dat wil ik niet. Woo! Yeah. Nee. Woo! Yeah. Victory! Ik voel me bijna in Fortnite, maar ik... Unicorn Power heeft gewonnen. You saw that? Check it. Check it. Het woord van vandaag. Unicorns zijn de beste. Unicorns zijn de beste. Zeg dat voor de shout-out in de volgende video. Winnaars winnen meerdere keren dan 1 keer. Maar oprecht, dit maakt me blij. Oeh, 360. Dubbel wanna. Ik ga je pakken. Oh. Oh. Ja. Doei, doei. World That TV. Bye, bye. Ik voel me nu veel te zelfverzekerd, hè. Ben ik... Oh, laat me met rust. Ik wil winnen. Oh, oh! No way! Unicorns zijn de beste. Geef me een U, geef me een N, geef me een I. Oké, dat wordt veel te lang als ik alles ga spellen. Unicorn power! Hey. Ik vond het super leuk, jongens. Reageer het woord van de dag. Like, abonneer. En ik hoop jullie te zien bij een gloednieuwe video. I love you. Ik hou van jullie. Doei!